Nou ek is hier oor ons het. Ek is officieel dieselmechanic. En ek is al in die beroep meer as 20 jaar. Ik heb begonnen nog een paar keer zaterdag in Noorwegen. Mijn vriend gekregen op zijn nieuws. Ik heb mijn CV daar naartoe gestuurd en die mannen hebben me gevonden voor het interview. Het interview was in woensdag geweest en die dag daarna had ik zeker de job. Ja, ik was geïnspireerd door die beroep. Mijn pa was een dieselmechanic en ik weet allemaal staan gehad. En ja, ik heb altijd samen gewerkt, van vrienden af in die garage. En ja, ik zit vandaag dieselmechanic. Maar je plezier. Ik ga dat die beroep hebben. Het is een goede beroep. Het wordt bijna equipment mechanics. En dan is het bijna gekwalificeerde mensen. So, het is die beste beroep om te gaan. Het wordt niet groter die industrie. Ja, met die dieselmechanic, zoals dat zo. Je kan altijd je eigen bezigheid opmaken. Dat is altijd werk, vooral. En die knowledge is daar. Als je met spanners kan werken en je weet wat die doen, is gemakkelijk. En ik stel bomen die dag tijd voor. En ik ben vandaag gehaald, niet eens een week om mijn werk te doen. En dat is het kosten van de wereld.